Goedenavond allemaal, van harte welkom bij het Alzheimer Café van de maand mei. Van harte welkom kijkers thuis en van harte welkom iedereen hier in het café. Vanavond hebben we weer een heel leuk thema en een keer weer wat anders voor iedereen. We gaan namelijk vanavond kijken, maar vooral ook ervaren, wat doet nou bewegen en muziek met je brein? En dat ook allemaal gerelateerd natuurlijk aan dementie. Vanavond gaat Catherine samen met mij, ik ben Nicole, de vragen stellen aan onze gastspreker van vanavond. En die heten we van harte welkom, Petra de Laroy van Optidans. Dankjewel. Welkom Petra. Wat? Oh. Ik ben heel benieuwd wie het gaat vragen. Wat kun jij vertellen over de invloed van muziek en bewegen op je brein? Want je staat hier niet zomaar. Nee, het is algemeen bekend dat het bewegen is goed voor je. Op het moment dat je gaat bewegen gaat je hartslag omhoog. De bloedtoevoer wordt verhoogd. En de zuurstof die komt in heel je lijf, gaat dat verspreiden naar je spieren, maar ook zeker naar je hersenen. En daar heb je dus een heleboel activiteiten en daar worden ook weer nieuwe verbindingen gemaakt met alle bewegingen die je gaat doen, wat je kunt doen tijdens het bewegen. Ja, dus het is fysiek heel gezond, hè, wat je vertelt. In beweging blijven, hè, je lijf blijft soepel. En ik zag inderdaad een filmpje met, een wel ingewikkeld filmpje, maar dat ging over de hersenen. Dat er door bewegen en muziek verschillende gebieden in de hersenen geactiveerd worden. Ja. En dat is natuurlijk wat we willen. Ja, precies. En juist de muziek. Als je de juiste muziek hebt, wat de mensen ook aanspreekt, dan heb je daar nog extra effect bij. Vooral de bekende muziek doet het dan heel goed. Dan ga je heel eventjes, hè. Je bent ook bekend van Dansschool Jansen. Ja. Ik zie jou regelmatig op die filmpjes, hè, om de dansschool ook te promoten. Ja. Maar ben je ook zelf bezig met de ouderen en gymnastiek? Of bewegen op muziek? Ik ben al 36 jaar actief bij Dansschool Jansen natuurlijk. Ben ik wat jonger daar begonnen en ik ben eigenlijk meegegroeid ook met de lessen daar. Vooral eerst kinderlessen gedaan, maar nu doe ik ook steeds meer met de ouderen. Dus met de ouderen en mensen die, moet zeggen, met dementie ben ik weer wat meer aan het verdiepen. En ik ben ook op verzorgingstehuizen dat ik lessen verzorg, wat heel erg leuk is. En waar hou je dan rekening mee als je met bijvoorbeeld in een verzorgingshuis of zo les geeft? Want dat is heel anders dan aan kinderen, denk ik. Ja, natuurlijk. Dat heb je in de jaren heb je dat ook wel geleerd. Ja, je weet nooit precies hoe dat je binnenkomt. Want het kan heel verschillend zijn. Het kan heel veel onrust ook zijn op de woning, zeg maar dan. Mm-hmm. Maar dan ga je even individueel kijken waar iemand behoefte aan heeft. En het kan zijn heel even een hand op de schouder en misschien een beetje zingen. Nou ben ik geen echt zangtalent, maar dat is dan net genoeg voldoende om toch een beetje sfeer te brengen. En ze dan toch uit te dagen tot bewegen. Uit te dagen en verleiden tot bewegen, want dat is het. Ja, het verleiden vooral. Het verleiden, ja. Niet zeggen van kom we gaan zitten en we gaan dat en dat doen. Ja. Want dat is gewoon te hectisch en gewoon een beetje natuurlijk bewegen als het ware. En kijken van hoe zit de mens erbij. Ja, precies. Ja. Maar nou doe jij ook bewegen gewoon binnen Dansschool Jansen met een eigen groepje? Of hoe moet ik me dat voorstellen? Ja, ik heb een zit-fit groep. Hebben we op donderdagmorgen. En daar kan eigenlijk iedereen bij aansluiten. Ja. En dat is gewoon ook een heel gezellig groepje. We doen... Het is met bewegen doen we veel, maar we doen ook wel de mondspieren, die worden goed getraind. Ja. Want dat hoort er ook bij. Het moet ook heel gezellig zijn. Ja, en dan zeg ik af en toe, nu moeten we wel even nog bewegen. Kijk heel even hier naar de dames op de eerste rij. Ja, want dat weten de mensen nog niet thuis. Maar je gaat dadelijk met een aantal dames van dat groepje bewegen. Ja, klopt. Inderdaad. Dus dat is wel heel leuk. Ja, ik vind het ook heel lief dat ze
wilden doen. Ja, ik kan me Zeker. voorstellen. Wij ook. Want ja, ze komen toch in beeld. En voortaan met dat AVG, hè, de privacy en Ja, zo. precies. Is dat allemaal goed bevonden door de deelnemers die Ja, ze hebben er meegaan net geen handtekening gezet. doen? Oh nee. Nee, dat niet. Dat moeten we misschien dadelijk nog even regelen. Dat komt maar goed. Petra, moeten die mensen dan, of mensen in het algemeen, moeten die daar dan extra lenig voor zijn of extra fit? Ze zien er wel heel fit uit, maar... Nee, eigenlijk is het is heel laagdrempelig en iedereen doet naar wat hij zelf kan. En dat is ook wel heel belangrijk. Ja. En ja, alles wat je doet is eigenlijk goed. Als ik bijvoorbeeld mijn rechterarm doe en de andere doet de linker, ik zeg dan altijd, dat is even goed. Maakt niks uit. Als je maar beweegt. Als je maar beweegt, ja. Kan het helpen als een stukje preventie, zeg maar, wanneer mensen dementie hebben, om dan toch zo lang mogelijk de goede prikkels te krijgen? En vooral, wat heel leuk is, we hadden ook in het voortraject om het allemaal een beetje te laten lopen vanavond, hadden we het ook over die man Erik Scherder. Ja. En daarin heb je ook filmpjes met de beweegmomentjes. Welkom bij de beweegmodule voor ouderen met dementie. Deze module heet Beweegmomentjes. Heel erg leuk, want heel belangrijk is het zitten onderbreken. En hoe kan je dat doen? Dat kan je op allerlei manieren doen. Zolang u maar iets leuks bedenkt. Denk aan bijvoorbeeld met elkaar de plantjes water geven, koffie zetten, misschien een brief op de post gooien. Weet u wat het belangrijk voor is? Voor heel veel essentiële dingen, zoals verbetering van de stoelgang. Je orgaanfuncties doen het heel goed als je eens uit die zittende houding komt en weer eens gaat staan. Je wordt ook een beetje moeier, fysiek weer, want je bent aan het bewegen. Misschien gaat het slapen wat beter daarna. Hele belangrijke elementen in je dagelijkse leven. Ja, hij is natuurlijk wel de professor en hij kan dat ook heel mooi formuleren. Ja. En ik haal er heel veel inspiratie uit. Ik denk van, dat zou eigenlijk iedereen moeten doen. En het is maar 10 minuutjes per dag, half uurtje. Ja, is eigenlijk al voldoende. Wat hij heel duidelijk maakt, vond ik, is dat het niet groots hoeft en niet heel apart, maar dat het echt gaat om bewegen, dat je dat heel goed in kunt passen in je dagelijkse dingen ook. Ja. Ja, dus dat iedereen dat eigenlijk kan. En dan is natuurlijk zo'n zit-fit groep is extra leuk, Ja, ook extra klopt. gezellig, dat hoort er ook bij. Maar iedereen kan eigenlijk bewegen, dat maakt hij zo mooi duidelijk. Ja, het lijkt me heel erg verbindend ook als je samen bezig bent op muziek. Los van het gezellige kletsen. Maar ja, ik hoor dan wel eens, muziek heeft ook een verbindende factor of zo. Merk jij daar wat van? Ja, zeker. Als ik een leuk nummer op ze heb staan, dan zie je de mensen gewoon ook wat opveren. En ja, het meezingen is ook, dat is ook wel erg leuk. En is het dan niet ook zo dat soms mensen een beetje terughoudend zijn, maar doordat iedereen dan aan de gang is, ze toch ook vanzelf... zien bewegen doet bewegen. Ja. En dat heb je natuurlijk in een groep, heb je dat ook. Ja. Dan heb je mensen die het houden van jazzmuziek en weer anderen van de volksmuziek en weer anderen van blues, ik noem maar wat. Ja. Hou jij daar dan ook rekening mee binnen jouw beweeggroepje, bij de mensen binnen de woning waar je dan beweegt? Ja, omdat ik vooral zit toch met wat oudere mensen, is mijn muziek toch wel een beetje de jaren 50, 60. Ja. Maar als ze verzoekjes hebben, mag altijd. Af en toe komt er ook wel eens een modern nummer tussendoor. Ja. Dus ik vind het wel heel belangrijk dat de muziek goed aansluit bij de mensen. Ja, zeker. Nou is het dat je dadelijk gaat bewegen. Nou zitten hier 3 dames. Zitten er ook mannen bij? Kunnen die er ook bij? Of Tuurlijk, is het echt, iedereen is welkom. Alleen misschien dat de mannen en dansen is misschien net iets meer... Hun ding. Hun ding. Oké. Maar jij wilt het denk ik wel Ja, zeggen. Dus jij mag het inderdaad. zeggen. Want we hebben het linkje bruggetje. gelegd, hè? Het Ja. bruggetje. Ja. De danssalon. Ja. Die is nou weer in april van start gegaan. Ja. Hè? En is iedere 3e donderdag van de maand. Ja, klopt. Hè? Dus Ja. nou 19 mei weer. Ja, klopt. En dan is dat 's middags om 2 uur. Ja, van 2 tot 4. Ben jij daar dan ook aanwezig? Want ik weet gewoon van als iemand enthousiast staat te doen, Ja. dan is dat heel aantrekkelijk om dan daar weer mee mogen te genieten, zeg. Ja, ik ben daar vaker, maar soms huren we ook wel eens ooit, of vragen we iemand om wat muziek op het orgel te spelen, omdat het ook heel bekend is, het orkestjes van vroeger. En dan kunnen inderdaad ook de echtparen samen dansen.
hun dansskills nog even een beetje ophalen. Ja, dat is een leuk uitstapje eigenlijk met dat bewegen. Want dansen is bewegen. Hè? Dus dat is één ding wat zeker is. Maar stel dat je dan alleen bent, is er dan altijd een partner? Er zijn altijd wel vrijwilligers die er zijn en die pakken dat ook heel goed op. Het zijn allemaal vrijwilligers die wel wat met dansen hebben. Dus iedereen kan meedoen. Iedereen kan meedoen. Dat is ook wel de hoofdzaak, de bedoeling. Ja. Nou ga je dadelijk hier bewegen. We zetten de tafel aan de kant en jij gaat met de dames bewegen. Is het dan dat jij altijd gebruik maakt van de stoel of ga je ook wel eens staan? Dat de mensen thuis ook een beetje weten hoe dat in zijn werk gaat. Ik blijf meestal wel op de stoel zitten, maar het zou ook kunnen dat we staande oefeningen doen. Dus dat is net wat de groep zelf prettig vindt. Ja. En als je dan staat, dan is er meestal ook een mogelijkheid om gewoon te blijven zitten, denk ik. Hè? Precies, ja, en wel met de ondersteuning van de stoel. Hè? Dus dat blijft erbij. Ja. Okay. Dus, mooi. Ja. Nou ja, ik ben eigenlijk vooral ik ben vooral heel benieuwd. Ja. Mogen we meedoen? We mogen meedoen. Nee, nu is het podium aan de dames. Samen ik zal met even de stoelen klaarzetten. Petra, ja. Wij zetten de tafel naar achter en dan... Nou dames, nu mogen jullie... zal ik het podium noemen? Welke dames hebben we bij ons? Ja, precies. Dat wilde ik nou net even gaan zeggen. Adi Steen. Ine Optenbuis en Siska. En dit zijn eigenlijk al dames die... sommigen zitten al denk ik een jaar of 5 dat ze mee bewegen. Siska nog niet zo lang. Zo kun je ook het verschil zien, maar je ziet het verschil niet hoor. We gaan altijd beginnen op de stoel en dan zeg ik, we gaan iets naar voren zitten op de stoel. Actieve houding, mooie rechte rug en dan gaan we eens starten. Dan hoop ik dat de muziek het gaat doen. Ja. En dan beginnen we met de voeten op te tillen. Nou, op dit moment gaat onze hartslag dus omhoog. Voor sommigen was die al een eind omhoog. Nogmaals, iedereen doet mee wat hij kan. Til je voeten maar goed op. Heel goed. Ja, in de zaal mag ook mee bewogen worden hoor. Je zet je voet naar voren. Hakken, tenen, voor en naar achter. Goed zo Jan. 1. Hakken, tenen. Zien bewegen doet bewegen. Hè? En je andere voet. Hakken, tenen. Laat die andere voet maar even goed aan de vloer staan. Ja, vaak maak ik dan ook nog het grapje, je hakken zitten aan de achterkant. Ja, en je tenen aan de voorkant. Oké, en we stappen weer even verder. En zo zijn we al een aantal metertjes weg. Heel goed. Dan gaan we de benen strekken. Let even op. Strek je benen. Ombeurten. Goed zo. En kijk eens of het lukt om je handen mee te nemen. Dus dan krijgen we weer 2 taakjes. De dames en heren die meedoen, let op voor een kopje koffie of thee. Ja, en misschien u thuis ook wel. Zet even alles aan de kant. Want voor je het weet hang je in de lamp. Goed zo. En strek. Maakt niks uit, al is het jezelfde hand of die gekruiste. Zolang als het je eigen hand maar is. Heel goed. Heel mooi. En we stappen even verder. Stap. Nou, hebben we veel gedaan met onze benen. Gaan we met de handen. Strek je armen naar voren. Ja. Ja, je kunt het waarschijnlijk niet zien van thuis uit, maar het ziet er echt heel mooi uit voor mij. Iedereen gaat meedoen. Strek je armen naar voren. Niet de buurvrouw of de buurman om zijn oren slaan. We hebben lekker ruimte hier, hè. En strekken. In. Voelt u al uw hartslag omhoog gaan? Goed zo.
Oké, hou je handen voor en draai je handen naar binnen en naar buiten. Draai je handen. Dus dan werk je ook wat aan je spierkracht door je armen op te houden. Heel goed. En laat je armen maar even zakken. Netjes. Oké, je rechterknie omhoog. Alleen je rechterknie. Optillen en neerzetten. Op. Heel goed. En al is het zo'n klein stukje van de vloer, hè? Alles is goed wat je doet. Ja. We hoeven net nog niet met onze neus naar onze knieën. En pak je andere knie maar. Til op en terug. Beetje helpen mag ook, hè? Heel goed. Nog 4 keer zeggen we dan. Dan wordt het aftellen. Nog 2. En de laatste. Je mag je voet naar voren strekken. Dan ga je eens draaien met je voet. En waar dat goed voor is, is dat je gewrichten goed los blijven. En vooral je enkelgewricht heb je nodig om te lopen, hè? Ja, draai maar. En draai terug met je tenen. En pak even de andere voet. En weet je, dit kun je ook doen als je voor de tv zit, hè? Ja, hele spannende film. Moet je er misschien even aan denken. En draai terug. Draai maar met je voet. Soepele enkels. Heel mooi. Goed zo. Zet je voeten maar even neer. Dit is ook leuk. Even met de tenen tikken. Dat is iets wat je misschien ook wel vaker doet. Kijk even om me heen. Tik. Ja, leuk pasje achterin. Goed zo. Tik. En til je hakken op. Duw met je hakken. En dan gaan we hem afwikkelen. Tenen omhoog. Hakken omhoog. Tenen. Hakken. Tenen. Weet je nog vorige week dat we een nieuwe hebben gedaan? Oeh. Zet je je voeten neer en dan til je van de ene je tenen op en de andere de hak. Je wordt even denken. En nu andersom. Optillen. Dus van de ene voet til je je tenen op en van de andere de hakken. En op. Oh, kijk eens aan, Adi. Wat goed voor jou. Oké, laten we even dat zitten. We gaan bewegen. Dit gaat automatisch al, hè? Daar bij die molen. Pas op voor de buurvrouw. Die molen. Of misschien degene die naast u zit op de bank. Je hebt plaats genoeg. Zoveel van hou. Heel goed. Daar bij die molen. Ja, die mooie molen. En beweeg je armen maar. Ik wonen. Ik snap het, u moet wel een beetje zorgen dat u wat ruimte heeft, hè? Duw je hand naar voor en naar achter. Voor en terug. Die molen staan. Meezingen mag. U hoort mijn zangtalent al. Ik laat het even aan u over. Andere hand. Ik sprak haar voor de eerste keer. Nou, jullie doen het hartstikke leuk hoor. Maar diegenen die het voor de eerste keer meedoen, super allemaal. We bewegen hier allemaal van voor naar achter. Goed. Daar bij die molen. En nog groter als het kan. Ja. En je armen gaan van voor naar achter. Meisje, waar ik zoveel van hou. En je ziet gewoon iedereen opfleuren, hè? Die molen. Die mooie molen. En beweeg je armen. Ik wonen. En een mooie sierlijke beweging maken we ervan, hè? Met je handen en je armen. Je duwt van rechts naar links. Zijwaarts. Ja. En graag ook dat je alsof je wat wegzet van de ene kant naar de andere kant. Heel goed. Het wijst zich allemaal vanzelf. En dan gaan we weer.
Ja, nu heb ik uw zangtalent nodig, dames en heren. Die mooie molen. Ja, daar woont een meisje waar ik zoveel van hou. Ja, ja, begint te komen. Daar bij die molen. Die mooie molen. En dan gaan die armen weer. Daar wil ik wonen. Als jij eens was mijn vrouw. Nou, heel goed. Applaus. Merkt u al dat het een beetje dat u het warm gaat krijgen? Je hebt echt wel de neiging om bijna iets uit te doen. Hè? Nou, ik was er al op voorbereid. Ik had iets luchtigs aangedaan. Oh, kijk. Pak even voor het volgende muziekje. Nou, dit is ook een hele gezellige. Gaan we beginnen met de handen op je been. Dit is een combinatie van handen. 3 keer klappen. Klap 3 keer in je handen. Stamp 3 keer met je voet. En je linkervoet. Ja. Handen op je benen. Ja, dit gaat al goed. Dat hebben jullie snel onder de knie. Alsof je hele vieze schoenen even uitstapt, hè? En stap maar mee. Als je zegt, nou ik wil mijn armen heel even rust, dan ga je alleen maar met je benen of alleen met je armen. Alles mag meedoen. Stap maar mee. Ja, je zou ook zoiets kunnen doen, hè? En naar voren. Ja, ik krijg ook inspiratie van jullie, hoor. En dan komen de handen weer op de benen. Dat kletst lekker. Stamp je rechtervoet. En je linkervoet. Als dat net andersom is, geen probleem, hè? Klap, klap. Stamp je voet. En dan ga je met je armen draaien. Het bolletje wol even opdraaien. En dan weer terug. Ja, breien. Even een stukje breien. En weer naar voren. Pas op dat je jezelf niet in je gezicht slaat, hè. En weer terug. Ja. En dan hoor je weer aan de muziek. Knap. Stap je voet. Je kunt altijd wel iets in beweging blijven met je benen als je dat wil. Stamp je voet. Dan gaan we nog even onder de benen klappen. Als dat lukt. Op. Heel goed, dus die knie wat hoger omhoog. Maar alles wat je doet is goed. Hè? Dat hadden we straks ook gesproken. Goed zo. Nou, zweetbandjes om. Die vind je leuk, hè? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more. Klap in je handen. Road, Jack. Don't you come back no more. Even kijken of jullie je ellebogen kunnen vinden. En je andere elleboog. En scharen. Oké, dit was even de inleiding, hè. Nu komt ie. 4 tellen. Klap in je handen. Tik je elleboog. Je andere elleboog. Dan scharen we. Dan doen we de film van Ome Willem. Ja, en dan klap je je handen. Duim. Goed bezig. Of gingen we liften? En op je benen. 4 tellen. Klap in je handen. Tik je elleboog. En je andere elleboog. Kruis met je armen. De schaar. Vuist op vuist. Klappen. Duim. Duim. Ja. En opnieuw. 1. Klap.
elleboog. Ja, ik zou bijna vergeten. Scharen. Vuisten op elkaar. Klap in je handen. Lift. Dat kan ook nog. Oké, of lift. En 1. Klap in je handen. Tik je elleboog. Nou ga ik niks meer zeggen. Wat komt er nu? Ja, goed. En dan? De film van Ome Willem. Ja, goed zo. Goed gedaan. Nou, even om te laten zien dat, dat we... Oeps, ja, hij wil nog een keer. Dat we eigenlijk ook wel verschillende muziekstijlen gebruiken. Dus dit was weer toch wel een bekender nummer. Zo hebben we ook de Anne-polka. Dat is deze. Speelt u die? Oh, dan kunt u hem zo mooi meedansen, denk ik. Beweeg maar met je armen mee. Leuk. Nodig ik u de volgende keer daarvoor uit. En je duwt wat weg met je rechterhand. Allemaal wel rechts doen, hè? Allemaal links. Handen voor je. Draai je handen. Draai je in je schouders, is dat dan? Duw weg. Hakketenen. Doe je handen maar in zij. En je wisselt van voet. Hakketenen. Je draait je schouders naar achter. En naar voor. En nog een keer naar achter. Oh, stoelen met leuningen is een beetje onhandig. En cirkel, komen er hier achter. Je handen weer voor bij elkaar. En je laat ze dansen. Hier word je zo lekker rustig van, hè. Goed zo. En naar rechts. Nu zit je naast me, Siska. 1. En duw wat weg. Oké, er komt wat anders. Let op, je gaat met je hand omhoog en terug. En met je andere hand krul omhoog en terug. Nog een keer omhoog. Mooi, alsof je de koningin bent. Ja, die aan het wuiven is. Woe! Dan tik je met je vingers je duim aan. Ja. En je andere hand. 1, 2, 3, 4. Met allebei de handen tegelijkertijd. Alle vingers die tikken even je duimen aan. 1. Lijkt alsof je in één keer maar 8 vingers hebt, hè? Ja, en cirkel. Heel mooi. Handen voor je. Ja. Misschien moeten we de volgende keer de tutuutjes aandoen bij deze muziek, hè? Ja. En duw weg. En naar links. 1. Ja, het is wel fijn als je links en rechts een beetje weet. Vooral als je zo dicht naast elkaar zit. Rechterhand weg. En linkerhand. Handen in je zij. We komen nog even rechtop. Hakketenen. Wissel van voet. En draai beide schouders naar achter. En naar voor. En naar achter je schouders. En naar voor. En maak weer een mooie cirkel. Nou, vaak zeggen ze, nu komt die finale, je allermooiste bewegingen. Ja. Ik ben er gewoon stil van. En opzij. Dat wil dat zeggen. Ja, dat wil dat zeggen, zegt Adi dan. En 1. U krijgt mooi een aai over uw bol, hè? Ik zag het. Ja. En opzij. Oké, let op. 2 handen gaan in de lucht. Strek jezelf even uit. En weer omlaag. Wij maken altijd een buiging. Buiging.
Oh, wacht. Sorry. Applaus. Nou, ik hoop dat jullie een klein beetje een indruk hebben van wat het bewegen op muziek is. En wat jullie hebben het ervaren hier in de zaal, wat bewegen en muziek met je doet. Je hebt in ieder geval lekker warm gekregen. Oh, echt wel? Ik doe mijn armen maar niet omhoog, want ik zit niet uit. Nee, even voelen wat verstopt. Ja, ik kan me voorstellen. Zo'n plek. Oeh, ik zat net al zo van, oh jee, oh Even jee. wapperen. Ja, ja. Maar dat geeft wel aan Ik kom het even staan. plezier wat wij met elkaar door jullie gehad hebben. Ja. Hier in de zaal. Ja. En waarschijnlijk de mensen thuis ook. Als ze inderdaad links en rechts en de theekopjes en zo Ja, laten staan. en de lampen die misschien... Ja, inderdaad. ja. Maar geweldig. Ja, leuk hè? Ja, echt wel. Hè, Heel erg leuk. Je kunt ook niet stil blijven zitten volgens mij. Nee. Zo. Nee, Nicole en ik waren ijverig bezig met alle mensen die hier in de zaal waren. Ja, ik vond het echt heel mooi om te zien. Ik had Ja. echt wel Nou, goed ik beeld. denk dat het hier heel duidelijk naar voren kwam dat muziek en bewegen wat doet met je brein. Ja, ja, ja. Je krijgt positieve hormoontjes of zo. Hè? Ja. Zo heet dat dan, geloof Ja, ik. ik hè? meen serotonine. Ja, zoiets Serotonine. was het. Ja, hè? ja, even moeilijk woord, maar... Ja. Ja. Maar in ieder geval, ik denk dat wij met z'n allen enorm genoten hebben. En ja, het is dus inderdaad die danssalon, hè? Maar dat Ja. is ook echt dansen. Dat is de derde donderdag van de maand. Hè? Ja. Om 2 uur in Dansschool Jansen, de zaal. Maar dat dansen of dat bewegen op muziek, dat is die donderdag. Ja, donderdagmorgen zitfit. hebben we een zitfit groep. Ja. Ja. En dat is iedere donderdagmorgen bij Ja, Dansschool van 11 Jansen? tot 12. Bij Dansschool Jansen. Ja, bij Nou, dat Dansschool mensen Jansen. het weten, dat vind ik Ja, heel belangrijk. Precies, ja, dan weten ze waar moeten ze zijn. Ja. Deze dames zijn van de Zitfit groep. Ik wil jullie wel echt allemaal een compliment geven. Echt wel. Het was en heel aanstekelijk, heel erg leuk om te zien. Ja. Dat is goed om te horen. Nou, leuk om Hè, dat het te- leuk is om te doen. Krijgt- Maar een pluim hoor, want het wordt hier, staan allemaal camera's en toestanden. En jullie hebben het wel maar mooi gedaan. Dus Ja. groot compliment voor jullie. Dankjewel, lieve dames. Ja, Nou, heel hartelijk dank voor jullie aanwezigheid. Nou, jullie mogen weer plaatsnemen. Wij doen nog heel eventjes de aftiteling. Voor de volgende keer. Want 13 juni hebben wij wederom het Alzheimer Café hier in de Kemphaan. En dan gaat het over uitstapjes maken. En bij personen met dementie, van waar ga je heen en wat zou je kunnen doen? Nou, daar gaan we het de volgende keer over hebben. Zo net voor de zomerperiode, Ja. hè, van het begin. Ja, ja. Misschien kunt u nog wat ideeën opdoen. Ja, zeker. Dus Nicole, we zien de mensen graag weer terug. Petra, heel hartelijk dank Ja, voor je komst. heel graag gedaan. We gaan zo dadelijk Erg in het leuk. café hier nog verder. Ja, ja. Maar voor de mensen thuis is het hier dat we het hierbij laten. Hartelijk dank voor het kijken en graag tot 13 juni. In ieder geval de uitzending van juni in ieder geval. Hè? Ja. Laten we het zo maar Ja. zeggen. Hè? Helemaal goed. Goed zo. Tot de volgende keer. tot de volgende zeggen we. keer. Dag. Dag.